NAX heb je vandaag de presentatie van het Surinaams iconenkalender. Je moet je voorstellen, een aantal Surinamers die gewoon voortreffelijke dingen hebben gedaan, die zijn hier rondom me. Behalve de Wansano Dali Bimoro, want ik bedoel André Loor is niet hier zo naast me. Of zo. Luister, in NAX zijn we, omdat we een samenwerking met NAX hebben. Wanneer je feest viert, dan nodig je niet één kant van de familie uit. Je nodigt moederskant, vaderskant, alasma wekari. En daarom gaan we een dicté houden. Weet jij of wist je dat dicté schrijflinie is? Je wist het niet, hè? Je leert voeren. Hier sta ik en dan wil lezen Abraham voor de wreed. Als ik zeg wreed, dat in een positieve zin. Want ik bedoel, srevidentie na srevidenki. Niet alleen bij voetbal, overal zijn we bezig om te verbeteren wat verbeterd moet worden. Wat jij kan verbeteren is jouw kennis over het Sranantongo. Want op 15 november hebben we een speciaal Sranantongo dicté. Ja, ik zei het zo net toch, je wist niet dat dicté schrijflinie is. Jij mag je opgeven, je belt naar NAX op 499033, je registreert je, geef je naam op, ze gaan je een paar vragen stellen en zo kan jij dus meedoen met het Sranantongo dicté. Het is in verband met 50 jaar residentie, dus we hebben ruimte voor 50 deelnemers. Tante, oom, neef, nicht, karko, alasma. Jullie moeten erbij zijn. Laat even zien dat Srevidentie na Srevidenki niet alleen te maken heeft met andere grotere dingen. Voor jou is het misschien klein, maar je want trasma. Nou, een biggie sani hoor. Sranantongo. 15 november na Deva schrijflinie. I begin voor jou Junka in zee. Zorg dat je registreert naar NAX. Nak de tapak concrete voor 99 Noru 33. En dan ga ik gecorrigeerd worden later. Ik zie je.